Ze hadden wel even op wachtje matten, maar juist die mochten de kworballers van KF De Waarden nu Oertsjerk lang omlet het veld weer op. Vanwege de coronaregels wie het trainen voor de seniorenteams praktisch onmogelijk. En ik al binnen er nog hield dit geen wedstrijden of competities. De kworballers stapten juster maar wat tevreden het veld op. Het geeft weer een sprankje hoop, een stukje perspectief ook voor de spelersgroep, voor de trainers, voor de club. Dat het er misschien weer aan zit te komen dat we uit mogen kijken naar meer, naar weer competitiekorfbal op het gloednieuwe kunstgrasveld. Maar we houden wel ons achterhoofd dat het natuurlijk zo kan zijn dat dit misschien zo meteen even niet meer kan. Het hangt echt af van hoe de situatie in Nederland is. Ja, dit grijpen we met beide handen aan, dus het is nu fris, maar we staan er, we zijn weer begonnen. De verrommingen van de coronaregels bieden dus weer wat mogelijkheden voor de sportclubs. Maar de trainingen moeten nog heel tijd om bepaalde regels voldaan. Tot en met 26 uur maar gewoon in het teamverband sporten. Nou, als just hierachter is dat net bij iedereen zo. We hebben gewoon die binnen 27 uur of ouder. Dus dan maakt dat net. Dus we hebben besloten om eerst gewoon in verse tweetal te sporten. De meeste spelers hier al 3 maanden net korballen. En als sporter moet je dan wel wat oors betinken om fit te blijven. Ik heb voornamelijk een soort hutdraven geweest, lekker boeten bezig. Zo nou dan eens even mijn teamgenootje een bootcamp pakt. Dus ja, zo ben ik eigenlijk een beetje bezig als de al maanden. Maar nu baant het lucht weer bij het sportveld. En dat is een mooi gezicht, vindt ik de voorzitter van de club. Bij een sportvereniging moet reuring wezen. Er moet wat gebeuren. En dat wie de oranje man dreig. Dat is natuurlijk heel lastig om daarmee te delen. Hè, om als vereniging in te blijven. Bij het korfballen is het sociaal een heel belangrijk aspect. En dan moet je alle acties bedenken om meestal toch wat bij elkaar te houden. Trainers hebben wel een beetje nog in de zeiltrain tot heel december. Maar dat is ook heel moeilijk binnen de regels om daar wat van te maken. Van nou binnen de kworballers in Oertsjerk in elk geval wel los. En voor hoe lang dat mogelijk is, dat weet vanzelfs nog geen in. We weten niet waar dit toe gaat leiden. Misschien is het volgende maand wel weer binnen met z'n allen. Aan de andere kant, dit hebben we. En op het moment dat het competitie weer mag of dat er een sprankje hoop ergens komt, ja, dan gaat het toch kriebelen. En dan wil je wil eigenlijk maar één ding en dat is spelen. En inderdaad je meten en wedstrijden en weer omgaan met winnen en verliezen. En hoe voelt het ook weer winnen met z'n allen en hoe voelt het om naar zo'n wedstrijd toe te werken. Ja, dat gemis is er zeker en dat is binnen de spelersgroep ook zeker wel het geval. Alleen ja, we weten dat we in deze situatie zitten. En ja, het is echt hopen. Het is gewoon hopen dat we binnenkort weer iets mogen. Al is het in een regiopool, al is het oefenwedstrijden tegen buurtclubs. Ja, gewoon even lekker spelen. Dat wil iedereen.